Linda de Mol zit sinds de misbruikruil rondom The Voice of Holland behoorlijk in de hoek waar de klappen vallen. Critici vinden dat ze meer had moeten doen met de kennis die ze al geruime tijd had over het vermeende wangedrag van Ali B. Ze weigert echter om daarover verantwoording af te leggen, omdat de media onvriendelijk zouden zijn. Doordat Linda Verstoppertje blijft spelen, blijft de kritiek doorsudderen. Nu moet het echter afgelopen zijn, vindt Angela Groothuizen. Zij zegt in de Telegraaf, wat ik heel erg vind, is dat er dus vrouwen zijn die andere vrouwen de schuld geven. Kijk maar eens wat Linda de Mol over zich heen krijgt. De gevallen tv-koningin wordt volgens Angela echt veel te veel onder vuur genomen. Die vrouw is haar grote liefde kwijt en haar kinderen hun stiefvader. Die gaat door een heel diep dal en dat zij zo hard wordt aangepakt, dat raakt me echt. Het is harteloos hoe hard Linda wordt aangepakt, vervolgt Angela. Hoe kun je een vrouw die al op de grond ligt nog zo hard natrappen? Er is sowieso een enorme woede aan de gang, waarbij BN'ers, politici, het zorgpersoneel en de politie het moeten ontgelden. Linda heeft haar relatie met Jeroen Rietbergen verbroken toen hij werd ontmaskerd als een van de Voice-viezerieken. De andere drie viezerieken zijn Ali B., Marco Borsato en een itemregisseur. Angela, wat ik wel heel heftig vind, is dat het om mannen gaat die ik heel goed ken en op wie ik dol ben. Mannen die voor hun leven worden beschadigd. Hun leven zal nooit meer hetzelfde zijn, aldus Angela. Hele gezinnen die uit elkaar vallen. En dat is erg, maar wel nodig. Want dat er op zijn minst dubieuze dingen zijn gebeurd, is duidelijk. Maar laten we vooral niet alle mannen gaan wantrouwen. Misschien moeten vrouwen ook wat anders gaan reageren op zo'n dikpik, aldus Angela. Ik denk dat het toch het handigst communiceert als je duidelijk bent. Als ik een dikpik krijg die me niet bevalt, zeg ik dat gewoon.